Ja, goeiedag iedereen. Ik heb hier terug een interessant artikel gevonden in de krant. Terneuzen, slechtste gemeente waar je kunt wonen. En wat er wel mee bijzonder opvalt, wat ik ook altijd gezegd heb, al jaren geen treinstation. Dus ja, iedereen weet het, er is geen treinstation in Terneuzen, of liever, er is wel een treinstation, maar die staan niet actief. Ik heb hier nog een korte reportage van jaren terug, die ik jullie opnieuw zal laten tonen. En nog altijd dezelfde reactie. Hoe is het mogelijk, jaren aan een stuk, dat de mensen geen openbaar vervoer hebben? In heel Zeeuws-Vlaanderen hier, heel de streek van Hulst, Terneuzen, Oostburg en zo verder. Voilà, zie hier nog eenmaal de reportage van het treinstation, of tenminste wat dat er momenteel aanwezig is, te Terneuzen. Voilà, beste mensen, ik ben hier aan het treinstation van Terneuzen. Zoals je hier kan zien, je hebt hier een viertal sporen die hier toe komen. Als er hier treinen zouden komen, passagierstreinen, kan men in België overstappen en kan men overal terecht. Dat is hier natuurlijk een eindpunt. Dus dat station ligt net naast de vaart hier van Terneuzen. En aan de linkerkant heb je het nieuwe winkelcentrum. Voilà, hier twee eindpunten van de spoorweg. Dus je ziet het toch wel, er zijn spoorlijnen, maar er is helaas een mislukte transportbeleid in Zeeuws-Vlaanderen. Spoorwegen die een oplossing kunnen bieden voor iedereen, voor zijn werk, zijn studies. De oplossing is de sporen. Het station hier ligt op amper 50 meter hier van het winkelcentrum, waar ik hier dus op het dak momenteel ben. Dat winkelcentrum is dus dat winkelcentrum die geen bushalte heeft. Dus hier is er dus geen mogelijkheid om te komen met de bus. Dat is ook een ander onderwerp hier, geen mobiliteit tot de winkel. Men is ondertussen 2020, de provincie had al een beetje beloofd van, dat komt wel in orde, dat treinstation, maar bon, men kan toch niet blijven jaar na jaren wachten. Er is geen busvervoer in de week naar Gent. In Terneuzen is er absoluut niets. Je hebt daar een bus onder de tunnel naar Goes, en voor de rest trekt het op niets het openbaar vervoer. In Hulst heb je nog de lijnbus om naar België te gaan, daar in Terneuzen heb je zelf geen lijnbus. Dus ja, het artikel is toch wel volledig waar. Er is absoluut geen vervoer en ook de prijzen van de woningen zijn daar heel laag. Het is ook maar logisch, er is geen transport. Maar ik zeg nog een keer, de streken daar van Oostburg, de streken van Hulst, al die miserie met dat openbaar vervoer, hoe is het in godsnaam mogelijk dat men hier niet wakker wordt? Dat men niet onmiddellijk dat treinstation actief zet? Dat men niet onmiddellijk bussen voorziet, die tenminste ook naar het shoppingcentrum gaan, want in Terneuzen kan je zelf niet met de bus naar dat nieuwe winkelcentrum, die hier even te zien was op de video. Dus je kan niet gaan winkelen naar het nieuwe shoppingcentrum. Je kan niet naar België, je zit overal vast. Dus het artikel, het is goed dat er nog een keer zoiets staat in de krant, want het is een feit. Wanneer komt de verandering? Voilà, beste mensen, einde van deze korte vlog op deze 4 februari 2020.